Hallo. Hoi. Hi. We zijn op zoek naar Mario. Oh, Mario. Ja. We hebben wel eerder. Nee, we moeten Mario hebben. Ik heb echt geen idee. Hey, we zijn op zoek naar Mario. Oké. Verrassing, Mario. We zijn van PNM en we hebben een wens binnengekregen voor dich. Dus we gaan dich ontvoeren, we mogen dich meenemen. Dikke jas aan doen, het is koud buiten. Maar dan mogen ze met ons meegaan en dan zien we wel wat er gebeurt. Nou, gaan we het leuks doen? Ja, natuurlijk. Klopt nooit. Hallo, nou een verrassend ritje door de binnenlanden van Maasvree zijn we hier aangekomen op het treedbord. En met Mario, Ja. die al halverwege de rit zo'n beetje hij van Voice mee, gewoon ik in de vrachtwagen rijden en met Henk. En hierachter staat de vrachtwagen, dus we gaan kijken wie ze erin klimmen en hoe lang gaat het ritje duren. Nou, een half uurtje ongeveer. Oeh, maar goed dat ik mijn haakwerk mee heb. Ik heb vorige week dus stond tegen iemand gezegd, ik zal wel eens in een vrachtwagen willen rijden. Oké, nou vandaag zijn we dan zover. Ja. Welkom bij Vervoerscollege Venlo. Ja. En ja, we gaan even met u een stukje rijden. Zodat u een beetje dat gevoel krijgt van oké, hoeveel kunnen we remmen. Oké, heel netjes. Heel netjes. Iets verder doorrijden weer, iets verder doorrijden. En nu kunt u beginnen aan de bocht. Heel netjes. Ja, om dat dadelijk nog eens een keer te laten zien hoeveel deze vrachtauto nodig heeft om tot stilstand te komen. Ja, want we zien heel vaak mensen op een snelweg nog even kort en heel snel voor een vrachtauto schieten. Vooral bij uitrijstroken, bij afritten. Ja, dan zien we dat die vrachtauto gewoon heel veel plaats nodig heeft. Doen we eigenlijk weer hetzelfde. We komen weer aanrijden met 80 km per uur. En ter hoogte van het viaduct laten we dan even weer het gas los. Ja, dus lekker gas blijven geven tot 80 km per uur. Mario, ooit had je de wens om in een vrachtwagen te mogen rijden. En vandaag is je wens uitgekomen dankzij die vriendin van jou, hè? En hoe vond je het? Ja, heel spannend. Heel spannend, veel moeilijker. Eigenlijk ging het wel, maar het is wel, je bent zoveel aan het remmen. Dat ding dat is zo groot en zo zwaar, dat duwt gewoon door. Hè? Dus je moet heel veel remmen. Ja, dat vond ik wel spannend. En Henk, hoe heeft ze het gedaan? Nou, we zagen onderweg dat ze wat meer moeite had met de plaats op de weg. Vooral met het sturen, want veel mensen sturen eigenlijk door nog steeds de doorgeef- of de overgeefmethode te gebruiken. Wij gaan er in principe vanuit door om de doorgeefmethode te gebruiken. Dat zagen we hier op op de trein nog iets duidelijker terug. Natuurlijk de plaats op de weg, wat eigenlijk lastig is, want ja, een onderschatting van de lengte van de 8,95 meter, dus de bochtjes waren iets te vroeg. Vooral de plaats op de weg, dat hoorden we ook af en toe door de lane guard systemen. Maar voor de rest heeft het helemaal niet slecht gedaan. Want ik bedoel, wij denken wel zo'n vrachtwagen, ja, die rijden de hele dag, er komt niks bij. Maar dat is natuurlijk wel wat anders. Dus ik neem aan dat je nu wel iets anders tegenaan kijkt als je een vrachtwagen ziet. Ik blijf er wel verder vanuit de buurt nog. Ik ben er al altijd een beetje voorzichtig mee, maar ik denk dat ik nu veel grotere afstand ga nemen. Goed zo. We zien echt weinig. Ja. Fijn dat het zo goed gegaan is. Ja. En wij gaan gauw naar de warmte toe, want het is hier ontzettend koud. Bedanken. Henk, Als we ooit een camper kopen. Ja, voor de camper heb je natuurlijk het C1-rijbewijs nodig. Ja. Oké. De categorie tussen 3.500 kilo en tussen 7.500 kilo. En dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja, wat mensen eigenlijk goed moeten begrijpen, dat vrachtwagenchauffeurs de mensen gewoon slechter kunnen zien. We lossen het wel, proberen het wel op te lossen met camera's. Maar jij hebt het net gezien, zo'n 66 meter achter een vrachtauto ben je gewoon niet te zien. ja, daar komt een hele grote aan. Ja. Henk, hartstikke bedankt Graag gedaan. dat je dit waarschijnlijk op je vrije zaterdag. Nou, ik heb wel moeten werken vandaag, maar... Oké. Nou, en alvast fijne feestdagen en wij gaan terug, Marje terug naar huis brengen en terug naar de studio.